Yo mensen van... Kut. Fuck. Hey yo mensen, leuk dat jullie weer zijn aangekomen bij een nieuwe vlogboek. Het is vandaag zondag 13e. Het is vandaag zondag de 14e. En vandaag ga ik jullie vragen beantwoorden. Laten we gelijk maar even beginnen. Jullie hebben heel wat vragen ingestuurd. Dus ja, let's go. Laten we kijken wat voor interessante vragen jullie hebben gesteld. De allereerste vraag is van Jasper en die vraagt: hoe lang denk jij dat je dit volhoudt? Tussen haakjes vlogboek. Ik heb werkelijk waar geen idee. Ik hoop zo lang mogelijk. Ik ben wel achter een raar iets gekomen en dat is namelijk dat sinds ik dit ben begonnen 15 abonnees ben verloren en niet echt abonnees erbij heb gekregen. Dus zorg even dat je dit allemaal deelt en zorg dat ik wat meer abonnees krijg. Yeah! De volgende vragen zijn van Dion. En Dion, jongen, what the fuck heb je me ingestuurd? Oké, daar gaan we. Hoe lang is een Chinees? Ha, leuk. Grappig. Maar wat is je lievelingsspiegelbeeld? Dat is best wel een goede vraag eigenlijk, maar dat is gewoon een leeuw. Want ik ben een leeuw, 2 augustus, mijn verjaardag. Weet je dat ook gelijk. Hoe veeg jij je kont af? Van voor naar achter of van achter naar voor? Zou je liever veranderen in een klein hondje of een schildpad? Sowieso een schildpad. Wat voor acrobatische kunstjes kan je allemaal? Die salto zoals dat je net zag. Liever patat of alleen maar snacks? Dit is best wel een goede vraag ook, Dion. Denk alleen maar patat. Oké, als er hamburgers bij de snacks horen, dan hamburgers, dat sowieso. Dion, hoeveel vragen heb jij ingestuurd, gast? Hoe kijk je terug op je schoolperiodes? Alle scholen graag. Maar, mijn basisschool gewoon wel chill. Ik weet nog dat ik in groep 7 had je de CITO-oefentoets, zeg maar, voor groep 8. Toen heb ik de eerste keer dat ik die CITO-toets moest maken, zo snel mogelijk gewoon random bolletjes ingevuld, omdat ik aan het tekenen was voor een mooie tekening. Dus uiteindelijk had ik een score van 6 of zoiets. Wat enorm slecht is natuurlijk, maar ik had helemaal niet door dat het zo fucking boeiend was. Ik wilde gewoon zo snel mogelijk klaar zijn met die hele toets. En eigenlijk is dat ongeveer overal gebeurd op de basisschool. De middelbare schooltijd was voor mij best wel leuk. Ook al zijn er ook wat kutte dingen gebeurd. Ik ben misschien wat gepest en zo, maar dat heeft mij nooit echt geraakt. Toen ben ik ook begonnen met YouTube. En ik denk dat ik meer daar tijd heb in geïnvesteerd dan het schoolleven zelf. Nu moet ik zeggen dat ik de middelbare schooltijd wel mis. Want dat was wel echt het leventje hoor. Alleen de huiswerk was wel kut. En mijn studie, ja jongens, MBO life. Wat echt, die MBO-scholen moeten echt verbeterd worden hoor. Sommige dingen wat er is gebeurd, kan echt niet. Toch vond ik mijn opleiding wel heel leuk. En ik ben blij dat ik die opleiding heb gedaan. Want ik weet nu wat ik hier moet doen. Ik weet wat ik strakjes daar moet doen. Om deze video zo vet mogelijk te maken. En daar ben ik wel heel blij mee. En de laatste vraag van Dion is: sta of zit jij altijd bij het plassen? En het antwoord daarop is staan. Dan vraagt Mark van Bommel: 2 plus 2 is 4, min 1 is... That's free quick math. En voor de volgende vraag ben ik wat dichterbij gaan zitten. Want Meike Madelief vraagt: ben je ooit wel eens echt verliefd geweest? Met heartbreak en alles erop en eraan. Nou, ik denk het heel eerlijk gezegd niet echt. Ik ben wel best wel vaak, mijn hart is best wel vaak gebroken, helaas. Maar ik heb nog niet de liefde gehad die ik had hoopt te hebben. Want ja, ik ben een heel romantisch persoon. En ik hou echt van die romantische films en zo. En ik had graag met de meid op vakantie gewild. En uit eten gewild en dat soort dingen. Ik heb dat wel eens gehad hoor, op dates. Maar er is nooit echt iets supergoeds uitgebloeid. En daar baal ik wel van. En mijn heartbreaks, ja, die waren echt kut. Echt heel kut. En de volgende vraag van Kevin Zwart. En hij vraagt: wanneer is de Cura-reunie? Vind ik een hele goeie. Organiseer het en stop mij in het WhatsApp-gesprek. En daarna heb ik een hele vragenlijst van Berenleuk. Ook wel Stefan. Hey Stefan. Zijn eerste vraag is: mag ik in de Kingdom? Gast, jij zat er langer in dan ik hoor. Dan is de volgende vraag: wanneer is Pilsen? Goed idee. Kom maar gewoon langs. Je weet waar ik woon. Wanneer laat je ooit een baard staan? Had ik maar baardgroei. Wat heb je ooit gekocht en heb je spijt van dat je dat hebt gekocht? Dat is een hele goede vraag. Ik denk dat dat toch wel mijn VR-bril is. Die kost enorm veel en ik gebruik hem eigenlijk nooit. Daarnaast heb ik ook gewoon uit makkelijkheid wel eens kleren gekocht zonder te passen. En dan bleek het thuis dat ze niet pasten of whatever. De volgende vraag van Dirk B. Geen wenkbrauwen of je haarlijn 15 centimeter naar achter. Ik zou gaan voor geen wenkbrauwen.
En daarna vraagt mijn boy Jesper Brian het volgende. In welke cryptocurrency kan ik momenteel het beste investeren? Eerlijk, ik zou het eigenlijk gewoon niet doen. Ik wil het ook zelf doen, dat klopt. Alleen, het is gewoon gokken. Favoriete pornster? Dat is een goede vraag. Als je nog niet oud genoeg bent, zoek het niet op. Maar Katie Owen. Zij is wel, ja. Geert Wilders of Trump? Weet je, ik denk dat ik nog zelfs beter zou doen in de politiek. En dan vraagt hij of hij nog een krat pils krijgt. Van mij mag je dat wel, moet je me alleen nog even vertellen waarom ook alweer. Want dat ben ik een beetje vergeten. En als laatst vraagt hij of broccoli lekker is. En ik zat zo te denken, ik weet niet eens meer waarom ik dat lekker vond, oprecht. Daarna vraagt Thomas en de one and only ook... Eigenlijk een beetje hetzelfde. Alleen hij zegt nog, consistency is key. Dan vragen ze allebei, wat doe je op je werk trouwens? En wat houdt je werk in? Wat mijn werk inhoudt, ik maak foto's voor op de website van Stern Auto. Als je daarheen gaat, zie je allemaal auto's op de website staan die verkocht worden. Dus nieuwe of occasion auto's. En daar maak ik dan foto's van en die zet ik op internet. Daarnaast verander ik ook wel eens wat dingen op het internet. Maar dat is een beetje mijn werkzaamheden. En als het regent, ja, dan ben ik best wel fokt. Daarna de vraag van Botergeile Bink, Massenman, ook wel Alex van de buurt. Mis je me al een beetje? Ja, man. En hij vraagt ook nog wanneer we een keertje een voice-over gaan doen. Dat vind ik een goed idee. Je bent altijd welkom, dat weet je. En dan gaan we weer... Oh, jongen. Dan vraagt Tatum van Beckhoven. Als jij een game zou mogen maken, wat voor game zou dat zijn? Ik denk een race-spel dat je met fietsen en skelters, weet je wel. Maar dan met power-ups als een soort van Mario Kart door straten kan racen. Dat lijkt me zo'n fucking vet idee. En natuurlijk zou ik er zelf in zitten met een oma-fiets of whatever. En ja, dat lijkt mij gewoon heel erg leuk. Al sinds ik klein ben, denk ik daaraan. Vroeger vond ik namelijk race-spellen ook echt het leukst. Nadia Bakker vraagt. Waar zou je heel graag naartoe willen op vakantie? Ik wil heel graag naar LA. Oh, ik wilde mijn dekbed laten zien, maar dat is New York. Maar ik wil heel graag naar LA. Dus dat is eigenlijk waarvoor ik nu aan het sparen ben. En om deze video af te sluiten heb ik nog één vraag. En die is van Colin. En die vraagt of ik ooit wel eens naast de wc heb gepoept. What the fuck? Oké, dat was de vragenronde voor vandaag. Volgende week wil ik het ook doen, maar... Ho... Ik wil het wat anders doen dan deze week. Ik wil namelijk in plaats van alleen maar vragen een truth or dare gaan doen op zondag. Zodat jullie mij ook dingen kunnen daren. Ik ga je nu alvast vertellen, ik ga niet alles doen. Maar het kan wel wat leuker worden dan alleen maar vragen. Dus ja, dat is een beetje mijn plan. Zet dus even een truth of een dare hier in de reacties. En dan gaan we kijken wat er volgende week zondag te gebeuren valt, laat ik het zo zeggen. En dat was de vlogboek voor vandaag weer. Ik hoop dat jullie hem leuk vonden. Ik hoop dat ik jullie vragen goed heb beantwoord. Want ja, dit zijn eigenlijk mijn antwoorden. Dus het had ook niet slecht beantwoord kunnen worden, denk ik. En dan is er nog maar één ding wat ik kan zeggen. En dat is natuurlijk like, abonneer, reageer. En tot morgen weer.